mooie rode knop te gaan. Om met z'n allen eromheen te gaan staan. En dan tellen we samen af. 5, 4, 3, 2, 1. En dan verklaar ik bij deze de Winter Fever Arena als geopend. Laten we er met z'n allen de komende weken één groot feest van maken. We hopen jullie natuurlijk nog heel veel hier te zien. En voor vanavond heel veel plezier. Het is zoiets. De derde editie van Winter Fever Arena gaat van start. Vandaag is het startpunt bereikt. Na 2 succesvolle jaren hebben ze besloten om het derde jaar ook weer groter, mooier en nog schoner te maken. We gaan het vragen aan deze mensen die er allemaal mee te maken hebben, wie dat tot stand is gekomen. Een paar jaar geleden had ze een visie. Daar had ze een droom. Daar had ze een beeld van dit zou toch wel heel schoon zijn voor een man. En nu? Dat is te gek, Ja. moet ik zeggen. Ja. Dat maakt het emotioneel. Ja. Weet de knoop te raken. En daar al wie begint. Nee, maar dit is echt zo. Dat is met ze eerst denken ze van, zou dat kennen? En dan vroeg ze, ik heb toen Neptunus gevraagd als eerste. En Jok Muzers, dat is nog wie. Ik zei, kijk eens Jok of dat kan. Of daar zo'n tent overheen past. En dat paste. Nou ja, en zo is dat eigenlijk gegaan. Ja, dan gaat ze naar de tekentafel, dan gaat ze gaan bedenken, dan moest ze sponsors zoeken, dan moest ze de gemeente met krijgen voor de vergunningen. Dat is niet niks. Nee, dat was niet niks. Dat was, allereerst was, er ging aan vooravond, daar is niks mis met, maar de ijsbaan, de kunststoffen ijsbaan die er loog, die wilden ze nog een keer doen. En toen heb ik gezegd van, jongens, dat is niet verstandig, want ja, het is niet weersafhankelijk, noem maar op. Allemaal zaken die gewoon nodig zijn in de winter om het rendabel te krijgen. Nou, en dan is de vraag van ja, wat dan? En dan gebeurt zo gaat. En dan moesten de mensen die dan ja moeten zeggen, bijvoorbeeld de wethouder en de bisschop, dan gaan ze daar naartoe en dan zeggen ze, dit is het idee. Wat vind je daarvan? Ja, en dan was iedereen wel enthousiast. En die voorbereiding met schetsjes en impressies en zo, die maken ze dan zelf. Dat is eigenlijk net een huisgeboer. Ja. En toen was het op papier, ja. Toen was het nog heel spannend. Van gaan we kiet spelen, dan zijn we al heel blij. Nee, het was allereerst moesten we een go krijgen van de gemeente en van City Management ook. Dat was eigenlijk best wel positief. Ja, en dan moest ik kijken, wie gaan nu voorzichtig starten? Dus Neptunus is toen helaas afgevallen, want ja, ze waren op dat moment gewoon veel te duur. En dan gaan we eerst eens even voorzichtig beginnen. Dat hebben we goed gedaan. Fantastisch, want we zijn nu inmiddels in de derde editie aan het draaien. Die gaat nu van start vanavond. Je hebt op een startknop geduwd. Ja. Wie vulde ze die? Ja, ik kijk ernaar, want Wim duidt dat natuurlijk. Maar die voorbereiding, niemand kan dat snappen. Hè? Want voor mij is eigenlijk heel veel werk, ook voor de volgend jaar, is eigenlijk nu gedaan. Omdat we nu aan de maximum maat zitten die we kennen maken. We hebben het maximaal verbeterd in kwaliteit en er is straks in de toespraken ook toe doordrukking gekomen en we gaan nu nog verfijnen. En dat zullen mensen straks zien, als ze nu kijken, er zitten een aantal dingen in, te zeggen van ja, die moeten we nog afwerken. Dat is de fine-tuning die volgend jaar alweer komt. En dan het programma. Dat is natuurlijk een volgende stap. We willen het programma ook door de week aantrekkelijker maken, met name overdag, als bezoekers gratis binnen kunnen. Want we vinden dat het evenement gratis toegankelijk moet zijn. Je moet binnen kunnen komen, gezellig op het terrasje zitten, kijken, een programmaatje erbij. En dat moet mensen naar de stad trekken. Ja. En dat willen we bewerkstelligen. Schoon. Als je voor dich kijkt van, we zijn nu 3 jaar verder. Hè. Dit jaar, je wist natuurlijk ongeveer hoeveel bezoekers jij trekken. Dat wist je. Je wist wat je uit de kast kost halen, je wist wat je kost doen. Dat geeft wel vertrouwen. Hè? Ja, dat klopt. En ik denk ook dat, ik had net een van de sponsoren, die zei tegen mij, ik heb vrienden uit Helden, of uit Helden-Panningen. Hij zei, die komen gewoon weer naar een munt. En ze zijn vorig jaar hier geweest, de citymanagers van heel Limburg. Nou, die hebben de ui goed gekeken. Ja. En er werd nu al zo links en rechts geprobeerd om een aantal onderdelen daarvan te kopiëren. Maar dit is niet te kopiëren, want die hebben geen Münsterkerk, die hebben geen kiosk, die hebben die prachtige buim niet, die hebben die hele setting gewoon niet. Dus dat kan ze niet kopiëren.
Dat is heel lastig. Dat is heel lastig, ja. Laten we het zo haaien. Ja, precies. Ik denk gewoon dat... ik heb nog wel een paar leuke ideeën, maar die liggen meer in de programmatische sfeer. Ik zou heel graag bijvoorbeeld een heel groot doelproject hebben waar we echt een mega bedrag binnenhalen in een mooie gala-oven met black tie en avondtoilet. Prachtig. Hij staat al op mijn Verlanglijstje. Ja, kan ik me voorstellen. Dus ik weet ook al wat, maar dat ga ik nu nog niet verklappen. Nee, dat hoeft ook niet. Dat zijn voor in de toekomst wel. Dat zou heel erg schoon zijn. Voor zichzelf, wanneer is dit evenement weer geslaagd? Nou, allereerst dat we rendabel gedraaid hebben. Dat is heel belangrijk. Als er veel mensen komen en ook bij de evenementen komen, dan is dat voor ons een hele belangrijke inkomstenbron om dit evenement te kunnen draaien. Verwerken met professionals samen. We hebben niks in het bestuur en veel zorgen dat we een goede groep professionals om ons heen hebben. Het is inmiddels al, ik denk het derde jaar dat we veel mensen samenwerken. En dat werd nu ook nog verbeterd. Dus we hebben scholen, we hebben verenigingen die hand- en spandiensten verlenen, hoe ze geld verkrijgen voor een club. Die samenwerking zoeken we ook nadrukkelijk. Dus laat vooral ook verenigingen die zeggen volgend jaar wil ik meedoen, aankloppen. En dan hebben we die 2 mensen staan die dat coördineren. Schoon. Ik wens je heel veel succes, maar vooral heel veel plezier. En we spreken ons volgend jaar alweer. Zeker. In Gala. Tussendoor. Ja, ik hoop het. In Gala. Dat is mijn wens. Ja. Als wethouder van Remeun mogen ze toch wel trots zijn, of niet? Nu voor de 3e keer dit Winterfever Arena. Ja, wat ze zei is de 3e keer. En soms geldt het spreekwoord al het goede in 3. Maar het is ook zo dat als er nu iets geprobeerd werd, en we hebben jaren gehad in Remeun dat er rondom de kerstperiode geen activiteiten waren, of in elk geval niet zo grootschalig. We hebben ook diverse keren gehad met schaatsbanen in de Boetelog, ook nog in 2022. Maar vanaf 23 deze opzet van de Winterfever. En ja, dan ben ik er trots op dat voor de 3e editie ook vooral de kwaliteitsversterking vanavond in de opening tot uiting is gekomen. Kwantitatief dus zit ze aan de grenzen. De afmetingen van het plein, dat moet ook zo blijven. Want het groen is belangrijk, de buimen zijn belangrijk, de Münsterkerk is belangrijk. Maar de kwaliteit van binnen is top. En ook de samenwerking is top in de binnenstad als leerpunt van de eerdere edities. Alles kan nog beter. Maar laten we ook vooral kijken de positieve punten die dit brengt. En de vuile bezoekers die dit naar de binnenstad brengt. Ook niet alleen met deze kerstperiode, maar ook door de rest van het jaar. Absoluut. En hoe denkt ze ligt dat succes? Hoe komt dat door? Nou, door inzet van de organisatie, van de stichting. Heel veel betrokkenen uit de omgeving. Natuurlijk ook de gemeenteambtenaren, er gewoon heel veel uren op het stadhuis in zitten. Maar ze ook af en toe een beetje lef hebben om dit te durven. En als ik dan hoor wie de toeloop is naar de Winterfever Arena toe, uit de ganse provincie en ook van buiten de provincie. Dus is nu zelfs een andere stee al dat ze gewoon proberen om dit te kopiëren. Nou, één ding is zeker, als ze gewoon proberen om dit te kopiëren, dan duist ze het heel erg groot. En wat ik dan met bedoel is niet dat Veren als gemeente zo goed doen, maar we ondersteunen dit initiatief. En de organisatie die duidt het fantastisch. En de komende jaren, natuurlijk kunnen er nog dingen beter, maar we moeten ook groot zijn, trots zijn. Maar op ik verzoek in het Remuns antwoordig. We mogen er trots op zijn dat we dit als Remun hebben. Want nogmaals, het zorgt voor meer bezoekers aan de stad en ook op andere momenten dan alleen in die kerstperiode. Dat is helemaal gelegen, want de stad die bruist als hier gaat te doen is. En vooral op deze manier. Natuurlijk is het heel schoon als kinderen gaat kunnen beleven, maar dat hebben ze ook hier in deze arena, zeg maar. Maar als dit 's avonds ook nog bruist, dat is toch heel bijzonder? Ja, zeker. Ik had nooit gedurfd te denken dat blijkbaar rolschaatsen populairder kan zijn als een schaatsbaan. Maar het is wel enorm veel duurzamer, want daar heb je geen aggregaten voor nodig om ijs, zeg maar zeggen, kaart te haaien. Dus het is heel duurzaam. Kinderen vinden het hartstikke leuk, volwassenen vinden het leuk. Nou, ik heb het nog niet uitgeprobeerd, dat durf ik ook niet. Maar dat is dus voor iedereen get. En vooral ook belangrijk de mix van een vrije toegang zonder ticketprijs. En bij de special events mocht er een ticketprijs gevraagd worden. En nogmaals, op vele facetten is er ook samenwerking met de ondernemers breder in de binnenstad. En niet alleen met de ondernemers op het Münsterplein. Daar is al van geleerd. Daar zitten nog wel verbeterpuntjes in. Maar bekijk het vanuit het glaas dat half vol is. Want nogmaals, we zijn uniek in Limburg, uniek in Zuid-Nederland met dit concept. En daar mogen we echt wel een beetje trots op zijn.
Absoluut, zeker. Het is ook heel schoon natuurlijk, want het is voor jong en oud. We hebben straks de kinderen al benoemd en natuurlijk de artiesten zijn er, ook leuke feestavonden. Maar er is ook het voor de senioren, of niet? Ja, zelfs speciale momenten ook vandaag. Dat mensen vanuit een verzorgingsinstelling of mensen die in een verzorgingstehuis zitten of vanuit organisaties, maatschappelijke organisaties in Remun, die onder begeleiding hier naartoe komen. Uiteraard dan zonder entreprise om hier te kunnen genieten van wat hier geboren werd. Dus inderdaad, niet alleen voor kinderen, niet alleen voor de volwassenen, de jongvolwassenen, maar ook voor de mensen die het niet zo makkelijk hebben. En dat is gewoon, om het maar even gewoon zo te zeggen, hartstikke tof. En dat zie je dus dat in het derde jaar ook bijdraagt aan die kwaliteit. Daar heeft de organisatie echt de afgelopen 2 jaar van geleerd. Om dat nu in het derde jaar op deze super manier te doen. Dat is eigenlijk ook weer het sociale hart van Remun, zeg ik altijd, of niet? Helemaal met de grens. En daarmee creëert ze draagvlak over de volle breedte. En ja, dan maakt het voor de hele maatschappij tot een succes. En niet alleen degene die wel of niet dat kaartje kan betalen of die wel of niet naar binnen kent. Ik ben net even gaan kijken, misschien buiten de orde van de vraag. Maar ook met een zeer geweldig toiletvoorziening voor de mensen die slechter bij zijn. Dat is zo belangrijk dat ook die mensen hier naartoe kunnen komen. En die kunnen dan ook nog als het moet op een fatsoenlijke manier, op een respectvolle manier, naar het toilet om toch ook maar eens even helemaal geen angst erin te gooien. Absoluut. En ook één keer die vrijwilligers. Hè? Want er staan hier gaat vrijwilligers of niet. Wie veel hebben voor de wel niet nodig? Nou, ik heb begrepen van de organisatie die dat natuurlijk allemaal in één vies per nul, dat er honderden vrijwilligers in omgaan. En natuurlijk zijn er ook dingen die, ja, zo gaat dat in deze wereld, die betaald moeten worden. Ik bedoel, de kerstboom hier achter mij, die staat er al niet voor niks. Maar vooral ook heel veel uren die belangeloos en ook zonder enige vergoeding werden ingezet. Ja, en dan nogmaals, dan staat hier een trotse wethouder economie namens het gemeentebestuur. En ik denk dat we hier nog vele jaren plezier van gaan beleven. Als het dan mogelijk wel. Absoluut, dankjewel. Alvast schone feestdagen en een heel succesvol evenement. Schone feestdagen ook voor u. Wim, als voorzitter van de stichting ben je natuurlijk super trots wat hier staat, of niet, Anne? Absoluut. Dit is de 3e editie. En we zijn tot nu toe in staat geweest om iedere editie een stapje te doen. En dit was wel een grote stap. En dan vooral op de kwaliteit, uitstraling, aantrekkelijkheid, gezelligheid, programmering. Op alle gebieden is er dit jaar weer een stapje kunnen zetten. En ik ben er vast van overtuigd dat dit de tot nu toe meest succesvolle editie gaat worden. Die 2 succesvolle jaren hiervoor die waren natuurlijk zeer vol vertrouwen. Ja. Hoe in het ook weet, nou, er komen minimaal zoveel bezoekers. Ja. Daarom kent ze dit risico nu ook weer nemen, of niet? Ja, nee, klopt. Maar dit jaar merken we, en vooral in de ticketverkoop, die begon heel vroeg. En die ligt meer dan 24% hoger als andere jaren. Dus dat heeft ons gesterkt. Dat zegt enerzijds wat over de kwaliteit van de programmering. Want als je niet aantrekkelijk programmeert, werden er ook geen tickets verkocht. En wat we vorig jaar gezien hebben, en we hopen dat het dit jaar ook is, zeker de eerste het evenement van dit jaar met Maakt, die is zo enthousiast en die gaat bijkopen. Want het eerste is natuurlijk altijd een beetje afwachten wat gaat er gebeuren, wie het doet, wie gezellig is het. Nou, dit jaar is het super gezellig en zijn we er zo van overtuigd dat ook de rest nagenoeg goed verkocht gaat worden. Het is ook een heel schoon programma wat je te bieden hebt, of niet? Voor ieder wat wils. En dat vind ik ook altijd het mooie van de Winter Fever Arena. Je hebt er van 18 tot 80. En dat vind ik als persoonlijk gewoon een hele mooie constatering. Dat het zo'n breed publiek aantrekt. En niet alleen maar jeugd of alleen maar senioren. Nee, de meeste evenementen die we hier organiseren, hebben een heel breed publiek. En daar ben ik trots op. En als we dan kijken naar de tent, de spiegeltent zelf, hè, ja, fantastisch, een open karakter heeft het. Iedereen van Boete kent het nu goed zien, maar er is ook nog zelfs een VIP-lounge gemaakt. Ja, we hebben dit jaar voor het eerst een mezzanine noemen ze dat dan, hè? Een etage, niet erbovenop maar een gedeelte. Daar kunnen sommige partijen op gaan werden. En die staat ook lekker open voor iedereen. Dus dat komt helemaal goed. En één speciaal tintje nog erin, want de buim op het Munsterplein zijn natuurlijk ook heel belangrijk. Ja. Wie heb je dit klaargespeeld? Want er staat een hele speciale boom. Ja, daar staat midden in de tent. Dat is helemaal omgebouwd, dus daar kan niks aan gebeuren, maar dat geeft toch een speciaal karakter.
En dus ja, super. We hebben dit jaar ook de maximale maat. We moeten minimaal een halve meter van alle buien blijven. We hebben ook een afstand van de Münsterplein. Nou, dit is de maximale maat. En het enige waar we nog kunnen stijgen is de kwaliteit. Fantastisch, een heel groot compliment en heel veel succes. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.